in Brabant wordt het Bourgondische leven gevierd. Nico komt dit keer noodgedwongen met de benenwagen. Ja, mag ook wel eens. Ja, ik ben vandaag in Veghel. Bij Pierre Peters. De voornaam doet al vermoeden dat we het met een Francofiel te maken hebben. En de Francofiel met een grote passie, die heet Panhard. Panhard is een Frans automerk, van de mensen die het niet weten. En ik heb Pierre een aantal jaren geleden ontmoet, een jaar of drie terug. En ik heb een Panhard racewagen ooit gekocht. En Pierre zal hem repareren. Maar omdat hij Frans is, duurt het een eeuwigheid. Een ellende, niks staat er al 3 jaar. Maar weet je wat ergens is? Ik kan niet boos worden op die man. Ik ga u niet vertellen waarom, dat merkt u vanzelf. Als u hem ontmoet, je kunt niet boos worden op die man. Maar ik wil wel graag een keer mijn auto terug hebben, ja? Kijk, daar staat hij. Pierre! Nico! Waar zit je? Ja, wat denk je? Ja, in de keuken. Hallo. Ja, beste mensen, ik weet de weg hier, want klopt. Wat ben je aan het doen? Ja, ik ben zalm aan het roken, want je komt vanmiddag lunchen, hè? Ja, maar dat is... Nu begrijpt u, dat is de ellende. Als je hier komt, heeft hij altijd... nodigt hij me uit voor de lunch en drink ik een glas wijn. Dus ik kan niet boos worden op die vent. Wat ben je aan het maken dan? Zalm. Gerookte zalm? Huisgerookte zalm. Nou, vooruit maar. Eerst even een lekker hapje eten. Toosten op het goede leven. Wat hebben we? Ik zie verse asperges. Toch een beetje aardappeltjes. Dankjewel, dankjewel. Ja, lekker hoor. En met een gevulde buik is het goed zaken doen. Zo is je ooit gevonden. Kijk, originele racefoto's. Tour de France. Het is een auto, heeft een geweldige historie. Maar hij is technisch nog al een beetje... Het punt is, Nico die gaf aan dat hij de Mille Miglia ermee wil rijden. Ooit eens een keer. Ja, dat en zal de reden, 2036 worden, ja, denk ik. De reden dat het zo lang duurde, daar kwam corona kwam er tussen. En toen zegt hij van ja, het heeft niet zo'n haast. Dus ja, nou, dat neem ik dan ook maar graag. Nou, we rijden daar een rondje. Kun je dat? Ja, hij is nog niet helemaal klaar. Ja, had ik anders verwacht. Hij is nog niet helemaal klaar. Op het moment dat hij in elkaar zit, moet je hem gewoon fijn slijpen. En bij een panaar komt hij heel precies. En zo houdt hij me 2,5 jaar het lijntje met dit soort verhalen. Ze zijn prachtig, hoor. Dit is de werkplaats van Pierre. Pierre, wat is dit? Het lijkt een beetje op een Alfa Giulietta SS. Of zeg ik iets verschrikkelijks? Nee hoor, er staat Panhard op, dus het is een Panhard. Het is een Panhard. En het is een Panhard CD in Charles Deutsch. De auto die heeft in 1962 de Le Mans gewonnen, de Performance Indices. Deze auto? Nee. Zo'n model? Het type. Wat een bijzondere auto. Ja. Mag ik kijken? Ja, natuurlijk. Mooi. Polyester carrosserie, 640... Er zitten Ferrari-klokken in, ik wil niet zeuren. Dat zijn Ferrari-klokken. Ja, dat klopt. Maar dan wel made en France. Wat zijn ze dan? Ze zijn wel in Frankrijk gemaakt. Het zijn de Jägerklokjes. Ja, dat klopt. Hij is gewoon zoals hij is. Hij is niet mooier of beter gemaakt dan dat hij was. Nee, maar dat past ook niet bij jou. Nee. Hij is gewoon zoals hij hoort te zijn. Ja. En dit? Dit is de auto waar mijn Panhard-liefde mee begonnen is in 1962. Of in 82. Die heb ik, dit is een auto uit 1960. Die heb ik in 1982 rijdend naar Nederland gehaald. Dus kijk eens naar zijn dashboard. Kijk, dat is nu Panhard. Heel bijzonder, ja, eigenlijk. Ja, hè? Alles bij Panhard is autre chose. Het is altijd anders dan van een gewone auto. Het lijkt ook niet op Citroën, Renault of Peugeot. Nee. Heel vaak, omdat er maar een 2-cilinder in zit, denkt men dat er een eendmotor in zit. Absoluut niet het geval. Oh, God. Het is een super geavanceerde motor. Vaste cilinders, de krukas op rollagers, torsiestaaf, kleppendiening. High-tech. Gewoon super high-tech. En zeker voor die periode. Daar staat mijn snoepje. Ik zal de motorkap eens open doen. Dan kun je zien of dat er wel een motor in zit. Ik vind het zo'n waanzinnig model. Ik heb die auto gezien en ik heb het terstond gekocht. En Pierre zegt, hoe had je dat wrak nou kunnen kopen? Ja, toch? Nou, ja. Ja, dat ben, zei ik ben blij dat je zei het niet met zoveel woorden, maar je zei... Nou, hij was redelijk versleuteld. Moet je kijken wat een model.
Kijk, die raceauto's, daar werd mee gereced, dus daar ging van alles aan kapot. En die werden constant verbeteringen aangebracht om er vooraan te kunnen rijden, natuurlijk, logisch. Dus zo'n auto is eigenlijk wel versleuteld, zoals het heet. Ja, is absoluut versleuteld. Dan nu de hamvraag. Doet hij het nog? Nico? Ja! Mooi, hoor. We kunnen er wel mee rijden, hè? Is niet optimaal, zeg jij? Nee, maar het kan. Hij heeft nog een beetje zin. Zet hem maar af. Dan gaan we direct rijden. Nico en Pierre zitten al helemaal klaar voor hun ultieme ritje. Koppeling is aan en uit. Oh. Oh ja, pak even de koppeling. Ja, hij zit nou in... Verkeerde versnelling. Dat is nog wel even een dingetje. Maar geschreven lukt wel. Hoop, hands off. Automatisch doet het, hè? Ja. Nou, daar gaat hij. Mag ook wel, want zoveel zendtijd hebben we nou ook weer niet. Dat is achteruit. Maar de juiste versnelling is zelfs voor Nico lastig te vinden. Doe maar eerst weer eens een 1, dan weet je dan... Nee. Het is een 1 zit hier. Nee. Even zo vierwielen. Yes! Het is zover. Ervoor, we zijn en route. Het is net de Mille Miglia, maar dan anders. Ja, hij wil wel. Dat merk je gewoon. Ja. Maar je snapt gewoon, als het in elkaar zit, dit moet je gewoon fine-tunen. Je moet rijden, dan krijg je input. Oh, rustig aan, Nico. Hey, merk als je gas gaat, die gewoon wil, hè? Nou ja, maar hij is echt gemeen snel, hoor. Enchanté. Aardig. Ja. Dat is 3. Oh jee, pannen. Maar gelukkig is Pierre niet voor 1 gat te vangen. Nee joh, die heeft de boel zo weer aan de praat. Hij loopt weer terug naar de garage voor de volgende revisie.